Zinnenkamer van de media terug, maar dat zal mooi oors wezen. En over het waarsprutsen, het weer een koude dag, goed voor de ijsgroei en vannacht ik. Nou ja, de verwachting. Joen, eerst nog helder, of opklaringsking beter zeggen. Staar gewoon meer bewolking, maar nog wel zo'n 9 graden frost op het Versteloon, -5, -6 op de Eiloon. En de wind die maakt het koud uit het zuidoosten en het eersten maar die is matig en vrij krachtig. Dan vannacht, vanuit het zuidwesten maar sneeuw, matige sneeuw, zware sneeuwval, oerlijst van het verkeer en dat betekent miszicht, kans op glijdens bij temperaturen om de beide, ja maar wel die -5 tot -9 graden. En de oost-zuidoostenwind is matig en krachtig, kan betekenen hutwijs in het watergebied, kans op sneeuwdunnen. En het advies, als je er net per se op uit hoeft vannacht, blijf gewoon thuis of op die thuiswijzen, want vooral vanaf het tweede pad van de nacht gaat het on. Morgen dag, eerst sneeuw of matige sneeuw, in de middag wat lichte sneeuw, droge perioden, dag een temperatuur, ik denk zat tussen de -2 en de -5 graden, volop winter, maar een oost-noordoostenwind die het matig en krachtig is. Nog altijd koud, ja. In de nacht matige frost, -8, -9 en dan terug naar het vooruitzicht. Manje, we hebben door een waartype maar wat sneeuw, lichte sneeuw, maar ik ook daar onder 0 in de nacht -6. Tiesje, een droge dag, in de nacht werd -5, hoe dag om het vriespunt of er een graadje eronder, nog altijd volop winter. Wijsje, winterwaar, maar een wat hogere temperatuur, kans op sneeuw, 0 hoe dag, in de nacht nog lichte frost. Maar of dat het einde budget van het winterwaar, dat betwijfel ik. We moeten manje, maar weer even in het waarsjen.